Maandagnacht werd de transfermarkt weer gesloten. Na een lange zomer heeft Roda een hoop nieuwe spelers kunnen aantrekken. Waaronder Anouar Kali, Art van Peppe en Kees Luiks. Algemeen directeur Marcel van den Bunder is tevreden over het resultaat wat er in de afgelopen maanden is geboekt. Ja, eigenlijk heel erg tevreden, want we konden natuurlijk pas heel erg laat beginnen. We wisten pas op 26 mei dat we in de Eredivisie bleven. Toen zijn we ook heel snel gaan schakelen. En wij waren erg blij dat we meteen ons verhaal kwijt konden bij Art van Peppe. En het gaf toen ook eigenlijk al meteen aan van, hey, dit is eigenlijk het niveau van de spelers die Roda ook dit seizoen wil hebben. En dat is eigenlijk het start zijn geweest van een aantal jongens die bij Roda zijn komen voetballen. Waarbij wij echt, waar we heel veel vertrouwen in hebben. Over de prestaties gesproken, jullie hebben een prima start van het seizoen, kan wel gezegd worden. Wat wordt de doelstelling? Wat willen jullie graag gaan bereiken? Ja, ik heb dit jaar eigenlijk gezegd van laten we nou maar eens een keertje stoppen met van tevoren te zeggen dat je plek 7 of 11 of 12 wil bereiken of 4 of 5. Ik denk dat wij moeten streven naar het maximaal haalbare wat in dit elftal zit. Daar zit veel in, maar je ziet ook dat de competitie erg dicht op elkaar zit. We zijn 5 speeldagen weg en alles zit nog bij elkaar. Alles kan van iedereen winnen. Dus het is lastig om dat in een sportieve eindrangschikking te zetten. Op het moment dat wij een rustig seizoen draaien, dan zijn wij tevreden. Wij hebben alle nieuwe spelers hebben wij gesproken. En iedere speler die wij spraken, die had het erover over het goede verhaal wat zowel de directeur als de trainer had voor hen. Wat hebben jullie in dat verhaal aan die jongens verteld waardoor ze allemaal zo graag hier wilden komen voetballen? Ja, als het een uniek geheim zou zijn waardoor mensen naar ons toe komen, dan moet ik het eigenlijk helemaal niet vertellen. Maar ik denk dat het niets unieks is. Ik denk dat wij een eerlijk verhaal hebben gehouden. En ik denk dat mensen zich thuis moeten voelen bij hun werkomgeving. Want als je lekker in je vel zit, dan kun je beter presteren. Dat is andersom ook. Dus wij vinden ook de familieomstandigheden belangrijk. We vinden ook belangrijk wat de jongens buiten het voetbal drijft. Dus we hebben gewoon heel erg leuke gesprekken gehad, intensieve gesprekken. En natuurlijk komt daar dan ook naar voren hoe je voetbaltechnisch een aantal zaken ziet. Maar we praten over meer dan dat. En het gevoel wat de spelers naar ons toe hadden, dat is andersom is dat precies hetzelfde. Wij denken echt dat we spelers aan ons gebonden hebben die echt passen bij de cultuur van Roda JC. En daar ben je eerlijk in naar elkaar. En dan heb je een goed gevoel en dan ga je beginnen. Jullie hebben vorige week jullie nieuwe technisch manager gepresenteerd, Leon Flemings. Waarschijnlijk een overbodige vraag, maar bent u tevreden met deze nieuwe aanwinst voor het Roda-team? Ja, we hebben er lang over gedaan. Ook omdat we heel zorgvuldig het proces wilden bewaken. En wij denken dat met Leon iemand gekomen is die naast zijn oudere voetbalervaringen, als trainer van de jeugd, maar ook als eindverantwoordelijke bij grote teams, bij clubs waar het altijd ook bruist, ook heel erg procesmatig en heel erg goed in de organisatie is. En wij vonden dat in de huidige setting van Roda, vooral die organisatie, de processen, waar willen we over 5 jaar staan, dat belangrijk was. En uiteindelijk vonden wij Leon daarin een zeer geschikte kandidaat. De nieuwe technisch manager Leon Flemings werd afgelopen vrijdag gepresenteerd bij Roda. De Brabander tekent in Kerkrade een contract voor 4 jaar. Nou ja, de eerste contacten zijn al een week of 6 terug, denk ik. En vervolgens hebben beide partijen goed en geduldig de tijd genomen om te kijken of dat we met elkaar zouden gaan samenwerken. En daar had ik een heel goed gevoel bij. Vooral de club met heel veel beleving. Wat ik altijd vind als ik in het stadion ben. En ook de inhoud van de functie past aardig bij zoals ik denk dat ik dat in wil gaan vullen. En ja, dat heeft geleid tot de overeenstemming gekomen om te gaan samenwerken. Flemings heeft naast zijn werkzaamheden als trainer ook een eigen bedrijf voor sportcoaching. Door zijn eigen jarenlange ervaring als oefenmeester weet hij wat er nu van hem wordt verwacht. Ja, allereerst dat je als je nieuw bent, dat je niet meteen over je stempel moet gaan drukken en je mening over neer moet leggen. Het seizoen is ook begonnen.
Ik ga eerst eens even heel rustig kijken naar wat hier eigenlijk allemaal gebeurt. En er gebeuren heel veel goede dingen, ongetwijfeld. En daarna ga ik wat meer contact maken met verschillende mensen. En vervolgens in gesprek met elkaar om te kijken om het nog beter te maken. En dat is sowieso iets, de manier zoals ik zie hoe ik zelf wil functioneren. Ja, en daarnaast de ervaring inderdaad die ik één op het veld heb gehad, maar vooral in de performance management kant binnen het bedrijfsleven en de voetballerij. Ja, gaat het altijd om dingen met elkaar doen en de processen die je dus in gang zet. En ja, dat is in de voetbalwereld is dat geweldig. Mooi nog als het bedrijfsleven, want ja, het gaat uiteindelijk elke keer om de wedstrijd proberen te winnen. Nou, die ervaring die ga ik hier inbrengen. Met de komst van Flemmings naar Roda is de organisatie weer compleet. We hebben een financieel manager hebben we nu ook. Die komt vanuit adviseurschap, een registeraccountant. Dus daar zijn we ook erg blij mee. Natuurlijk, een organisatie is altijd in ontwikkeling en doorontwikkeling. Maar er staat nu wel een ferme basis om de eerstkomende jaren vooruit te komen. Wat is voor u dit jaar echt het belangrijkste punt? Waar moeten jullie nog stappen in gaan maken? Ik vind dat wij in alles top 10 moeten kunnen zijn. Dat betekent dus niet alleen maar op het veld, maar ook in de organisatie eromheen. Maar ook in de maatschappelijke relevantie die je als club in deze regio wil spelen. Ik hoop echt dat het imago van Limburg, waar altijd gesproken wordt van is vier clubs niet te veel. Dan denk ik van ja, 600.000 mensen in deze nabijheid met een economische ontwikkeling die beter is als in de rest van Nederland op dit moment. Dan denk ik van ook dat is onze rol om dat verder over de bühne te krijgen. En als wij daar als voetbalclub aan mee kunnen helpen, dan doen we dat graag.